belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Giandino Asporaat, misschien had je het zelf nooit gedacht, heel veel mensen hadden het nooit gedacht, maar je bent nu landeigenaar, plantage-eigenaar. Hoe voelt dat? Nou, het is wel ongelooflijk bijzonder dat een plek zoals dit, met zoveel geschiedenis, na 400 jaar weer beheerd gaat worden door Curaçaoënaren. Dus ik ben ongelooflijk blij dat het land Curaçao kan zeggen, want ik zeg echt, we zijn met z'n allen bezit van dit. Dus we zijn met z'n allen plantage-eigenaren, houders. Nee, maar het is wel echt bijzonder en zeker de schoonheid en de geschiedenis maakt het extra bijzonder. We hebben net een hele mooie rondleiding gehad. Wat is jouw doel met Hofimango? Met Hofimango wil ik als eerste de schoonheid van Curaçao laten zien, door het gewoon te laten zien. En vooral te inspireren, motiveren aan iedereen die op Curaçao komt investeren, dat het ook op zo'n manier kan. Waarbij je zeker wat verdient, maar je bouwt mee aan Curaçao. Dus dat is eigenlijk de Curaçao laten zien, de mogelijkheden en vooral inspireren. Let's go, samenwerken en dan kan je tot hele grotere hoogtes komen. Met iets wat eigenlijk nog niet een belangrijk onderdeel van zeg maar, het toerisme van Curaçao is, de natuur. Hè? Mensen houden van de natuur, maar hier kun je dadelijk echt naartoe komen, zien hoe mooi Curaçao is. Je kunt genieten van de natuur. Ook mensen van het eiland zelf kunnen hier naartoe komen. Dat is eigenlijk bijna een soort nieuwe niche van het toerisme op Curaçao. 100%. Ik denk dat als de mensen die hier naar Curaçao gaan komen en bijvoorbeeld bij ons komen bij Hofimango, die gaan op een gegeven moment gaat een lampje branden. Hé, maar wacht even. Ik heb ook een stuk grond. Ik kan ook investeren in natuur. Ik kan investeren in natuurlijke producten. Omdat je merkt dat de toerist, maar niet alleen de toerist, de Curaçaoënaar zelf ook. Hè, als je vroeger wat zieker was, dan zeg je, oh, maar ga de tuin in, pak dit, pak dat. Hè. Dus al die producten wat je koopt in de winkel, kan je sowieso vinden in onze eigen natuur. Maar de schoonheid, als je hier doorheen loopt, het is bijna ook therapie. Dat mensen denken van, oh wauw, ik kom helemaal tot mezelf. Dus het is echt een hele industrie gaat ontstaan worden. Een wellness, zeg maar, industrie, waarbij de Curaçaoënaar heel makkelijk toegang heeft om mee te profiteren. En het enige wat je hoeft te doen is eigenlijk bij Hofimango te komen en te zien en overnemen. Want bij ons is het, als er meer parken komen zoals dit, dan komen er meer toeristen. Want als je eigenlijk alleen komt, alleen voor Hofimango naar Curaçao, dat is 1 keer, dan kom je en dan ga je weer weg. Maar is er namelijk veel meer, dan kan je namelijk een tour doen. Ik ga naar die hof, ik ga naar dat, ik ga naar dat. Dus wij geloven echt wel dat er op een gegeven moment heel veel Curaçaoënaren wakker gaan worden, dit gaan zien, geïnspireerd gaan raken. Of de Nederlanders die hier komen investeren zeggen, hé, wacht even, ik wil ook wel dat wellness meenemen in mijn hotel. Want dat heeft Curaçao eigenlijk al. Nou, dan is het een win-win voor iedereen. Morgen gaat het open. Hoe gaat het daarna? Mensen kunnen gewoon langskomen wanneer ze langs willen komen? Nou, ik zou iedereen aanraden om via de website te gaan. Hè, want we verkopen tours. We zijn 3 dagen per week open. De vrijdag, de zaterdag, de zondag. De tours gaan hartstikke snel. En dan als je een tour boekt, krijg je wel begeleiding. Ik denk pas over een paar maanden, dus in december, kan iedereen een kaartje krijgen. En dan kunnen ze overal zeg maar, rondlopen. Maar we zijn echt in work in progress. De bordjes moeten opgehangen worden. Dus de signing. Dus dat is er nog niet. Dus nu, of ik of iemand anders geeft jou namelijk de tour. Vertel je de geschiedenis. Vertel je over de planten. Maar alsjeblieft van tevoren. Want anders kom je hier bij Hofje. En als de tour zeg maar al vol is, dan kan ik je helaas niet op het terrein laten. Dus via www.hofimango.com boek lekker je tour, heb je dat gepland en dan kan je heerlijk genieten van Hofimango. Tour met Giandino. Waarschijnlijk, als je geluk hebt, of misschien, want ik praat ook heel veel. Ik denk dat alle mensen die wij nu hebben, die bij ons nu werken, die geven met evenveel plezier de tour. En hoe dan ook, uiteindelijk, de boel is prachtig. Dus wij hoeven eigenlijk niet zo heel veel te zeggen. Je loopt hier en je denkt, wauw, dit is echt mooi. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.